Zou ik weer eens een video over het werkwoord zouden moeten maken? Hallo allemaal, Dutchies to be. Ik dacht laatst dat ik wel weer een video over het werkwoord zouden zou moeten maken. En waarom? Het werkwoord zouden is een beetje een ingewikkeld werkwoord. Of het zou een beetje een ingewikkeld werkwoord kunnen zijn. Ik heb eerder al een video gemaakt over zouden. 4 of 5 functies van zouden. En die ook vergeleken met het werkwoord zullen. En officieel is zouden de imperfectum vorm van zullen. Bijvoorbeeld als je een zin hebt zoals het zal waarschijnlijk gaan regenen. Ja, dat is zal met de toekomst en waarschijnlijkheid. En je kan dit in de verleden tijd zetten en dan zou gebruiken. Bijvoorbeeld het zou gaan regenen, maar uiteindelijk ging het niet regenen. Dus ja, dat is dan het imperfectum. Of bijvoorbeeld een voorstel met zullen. Zullen we naar een concert gaan? Nou, uiteindelijk is dat niet gebeurd. Dus dan zeg je we zouden naar een concert gaan. Maar het was afgelast. Dus het ging niet door. In dit soort zinnen is zouden de imperfectum, maar in andere zinnen heeft zouden ander soort functies. Als je wilt weten welke functies dat zijn, dan kun je dus mijn eerdere video kijken. Want nu gaan we kijken naar zou of zouden plus een ander modaal werkwoord. Want zo gebruiken wij zouden ook heel veel. Zoals mijn vraag in de intro, zou ik weer eens een video moeten maken over het werkwoord zouden. In het Engels heb je werkwoorden zoals could, should en would. In het Nederlands hebben wij dat niet, maar dan gebruiken wij dus het werkwoord zouden plus een modaal werkwoord. We gaan dus vandaag kijken naar zouden plus kunnen, plus willen, plus mogen en plus moeten. Voordat we beginnen zou je kunnen zeggen dat zouden plus kunnen vaak vertaald kan worden naar could. Zouden plus mogen ook naar could, maar met een ander soort betekenis. Zouden plus moeten naar should. En zouden plus willen naar would. Dus laten we daar nu naar gaan kijken. We beginnen met zouden plus willen. Als je alleen willen gebruikt, kun je bijvoorbeeld zeggen: ik wil een wereldreis maken. Dat is een wens. En in het Engels is dat vergelijkbaar met I want to travel the world. Je zou ook zouden kunnen toevoegen. Oh mijn god, er zijn veel zinnen met zouden. Maar in dit geval wordt dat dan: ik zou wel eens een wereldreis willen maken. Dan is het nog steeds een wens, maar het voelt nog intenser. In het Engels kun je dan zeggen: I would like to travel the world. Denk je dat mijn vriend dat ook zou willen doen? Do you think my boyfriend would also like to do that? Dus willen doen. Denk je dat mijn vriend dat ook zou willen doen? En wat zou jij willen doen? So what would you like to do? Je kan met zou plus willen ook een beleefde vraag stellen. Bijvoorbeeld, zou je je schoenen uit willen doen? Als je hier geen zouden gebruikt, is het wil je je schoenen uitdoen? Dat is ook een vraag. Het is niet per se do you want to take them off, but more like can you take them off? Als je zouden gebruikt, wordt het een beleefdere vraag. Zou je je schoenen uit willen doen? In het Engels, could you take off your shoes? Or more like, would you mind taking off your shoes? Zou je me willen helpen? Je kan ook zeggen, wil je me helpen? Maar weer met zou, dan wordt het weer nog beleefder. Zou je me willen helpen? En de laatste beleefde vraag. Willen jullie op mij wachten? Of zouden jullie op mij willen wachten? Dus de eerste, do you want to wait for me? Of would you mind waiting for me?
Dan gaan we naar zouden plus kunnen. En meestal kun je dat vertalen met could. De eerste is een beleefde vraag. Zou je me kunnen helpen? We hadden net, zou je me willen helpen? Would you mind helping me? En zou je me kunnen helpen is echt, could you help me? Is it possible? Zonder zouden is het, kan je me helpen? Ja, dat kan ook. Maar met zouden klinkt het weer iets beleefder. En als je een restaurant binnenkomt en je wilt graag bij het raam zitten, dan kun je zeggen, zouden wij bij het raam kunnen zitten? Dus ook weer, kunnen wij bij het raam zitten? Dat is meer vragen naar een mogelijkheid. Is het mogelijk dat wij bij het raam kunnen zitten? Maar met zouden wordt het weer beleefder. Zouden wij bij het raam kunnen zitten? Could we sit by the window? Met zou plus kunnen kun je ook een mogelijkheid aangeven. Bijvoorbeeld, nou, als het nu niet goed is, dan zou het straks ook nog aangepast kunnen worden. It could be still adjusted. Of een ander soort waarschijnlijkheid of hypothese. Bijvoorbeeld, waarom denk je dat zij zo laat is? Nou, ze zou wel eens in de file kunnen staan. So, it could be possible that she's in a traffic jam, that she's stuck in traffic. En als laatste met zouden plus kunnen kun je ook een advies geven aan iemand. Als ik bijvoorbeeld zeg, deze broek zit een beetje te strak. Dan kun je advies geven met, je zou een maatje groter kunnen proberen. Dus je kan ook weer zeggen, je kan een maatje groter proberen. You can try on a bigger size, a larger size. Of je zou een maatje groter kunnen proberen. Een advies, hypothetisch, zou je dat kunnen doen. Dan zouden plus mogen. Ja, en hiermee kun je ook beleefde vragen stellen. Bijvoorbeeld, zouden wij bij het raam mogen zitten? Net zagen we, zouden wij bij het raam kunnen zitten? Is het mogelijk? En nu meer een vraag voor toestemming. Zouden wij bij het raam mogen zitten? Geven jullie ons de toestemming? So, could we sit by the window? Do you permit us to sit there? Do you give us permission? Of je komt een restaurant binnen en je gaat daar eigenlijk niet eten, maar je moet heel nodig naar het toilet. En dan kan je vragen, zou ik naar het toilet mogen? Of zou ik hier het toilet mogen gebruiken? Could I use your restroom? Dus weer vragen om toestemming. Je kan ook advies geven met zouden plus mogen. Bijvoorbeeld, nou, je zou wel eens wat aardiger mogen doen tegen hem. You could be a bit nicer to him. Als laatste zouden plus moeten en dat kun je vertalen naar should. Je kan een advies geven. Bijvoorbeeld, je zou het wat rustiger aan moeten doen. Dus you should take it a bit more easy. Je zou het wat rustiger aan moeten doen. Als je hier geen zou gebruikt, dan wordt het een bevel. Je moet rustiger aan doen. You have to take it more easy. You must take it more easy. Dus meer een bevel, sort of an order. You're ordering someone to take it more easy. Je beveelt iemand om het rustiger aan te doen. Maar met zou wordt het een advies. Je zou wat rustiger aan moeten doen. Of je zou je eens wat meer volwassen moeten gedragen. Dus je kan zeggen, je moet je wat volwassener gedragen. You have to, you must. Maar je zou je wat volwassener moeten gedragen. Zo van, je doet zo kinderachtig. Je zou je echt wat volwassener moeten gedragen. En als laatste een mening. Alles is zoals het zou moeten zijn. Everything is how it should be. Dat is mijn mening. Dat kun je ook met zou plus moeten doen. En je kan zou plus moeten nog met een extra modaal werkwoord gebruiken. En dat kan met zou moeten kunnen, zou moeten willen en zou moeten mogen. Bijvoorbeeld, dat zou niet moeten kunnen, dat zou niet moeten mogen, dat zou je niet moeten willen.
En hiermee geef je dan ook een mening aan. Laat ik wat voorbeelden geven zodat het iets duidelijker wordt. Hier staat als kop online in een artikel: geen idee nodig bij VU-tentamen. Dat zou niet moeten kunnen. Geen idee nodig bij VU-examen betekent geen identiteitsbewijs nodig om een examen te maken aan de VU, aan de Vrije Universiteit in Amsterdam. En dan, dat zou niet moeten kunnen. That shouldn't be possible. Je zou altijd je ID-kaart moeten laten zien. You should always show your ID. Of, wat als wetenschappers jou straks kunnen klonen? Nou, dat zou niet moeten kunnen. That shouldn't be possible. Of, dat zou niet moeten mogen. That should not be allowed. Ja, dat zou verboden moeten zijn. That should be verboden. Prohibited. That should be prohibited. Dat zou niet moeten mogen. Of, dat zou je niet moeten willen. You should not want that. Waarom zou jij je willen laten klonen? Dat zou je niet moeten willen. You shouldn't want that. Ja, dus dat was het weer voor vandaag. Ik hoop dat het iets duidelijker is wanneer je zou plus een ander modaal werkwoord gebruikt. Ik heb nog extra voorbeeldzinnen op mijn Patreon pagina gezet. Dus als jij een Patreon bent, dan kun je naar de link gaan die in de beschrijving staat. En dan kun je de extra materialen daar vinden met nog meer voorbeelden. En als laatste lees ik 3 zinnen voor die in het Engels zijn. En ik zou jullie willen vragen om die te vertalen naar Nederlandse zinnen met zou plus het juiste andere modale werkwoord. Ja, dus de zinnen zijn 1. Could you please close the window? Could you please close the window? Nummer 2. I would never participate in de nieuwjaarsduik. Weten jullie wat de nieuwjaarsduik is? Dat is op 1 januari en dan gaan mensen in de zee springen. Vet koud. Dus I would never participate in de nieuwjaarsduik. En nummer 3. I think you also shouldn't want to do that. I think you also shouldn't want to do that. Ja, dus kun je deze vertalen naar Nederlandse zinnen. En dat was het verder weer. Als je nog meer Nederlands met mij zou willen leren, dan zou je je nu kunnen abonneren. Als je deze video leerzaam, behulpzaam en leuk vond, zou je het dan alsjeblieft een like willen geven. En ja, dan zie ik jullie weer in de volgende video. Doei!